Jeugd. Een nare jeugd is een absolute goudmijn. Met een rot jeugd loop je binnen, zit je goed en sta je sterk. En een artiest moet natuurlijk niet benauwd zijn om zo'n rot jeugd te gebruiken voor zijn werk. Een romancier die niet goed kan fantaseren, die ontleedt zijn puberteit tot op het bot, tot in het merg. Een nare jeugd kan geweldig inspireren. En bij mij was het goddank ook heel erg erg. Mijn pa was altijd dronken en mijn moeder altijd ziek. En ons dorp lag in de schaduw van een stinkende fabriek. Mijn ooms en mijn tantes hadden allemaal WW. En mijn opa en mijn oma waren bij de NSB. Mijn vader gaf geen bliksem om zijn dagelijks karwei. Dus er zat voortdurend schimmel in de hennepkwekerij. Ach jongens, help een beetje, riep mijn moeder dan ontdaan. Maar mijn drie broertjes en ikzelf konden die klus helaas niet aan. Wij leden kou en honger. Er was helemaal geen geld, want mijn vader bracht de centen. Nou ja, dat heb ik al verteld. Wij kregen minder eten dan de kippen in de ren. Enkel draadjesvlees en pens van slagerij J. van der Ven. Er was geen snipper liefde en de meesters van de school waren stuk voor stuk sadisten met een zweep en een pistool. Ik had -6, -7, dus ik zag niks op het bord. En net als mijn 7 broertjes had ik steeds een slecht rapport. Maar bij elke serie klappen en bij elke portie straf dacht ik, later, later, later schrijf ik alles van me af. Ik snakte naar verkering en mijn eeuwige verdriet, maar geen meisje wou me hebben en geen jongen ook al niet. Het dorp had wel een disco, maar daar mochten wij niet heen. En net als mijn 12 broertjes bleef ik helemaal alleen. Wij roken nogal typisch, want we gingen nooit in bad. Ja, ik was zeker weggelopen als ik schoenen had gehad. Ik kon heel aardig zingen, maar ik mocht niet op het koor. Wel werd ik na de avondmis misbruikt door de pastoor. Niet enkel de pastoor, hoor, want de koster wilde ook. En dan kreeg ik een sigaar, terwijl ik helemaal niet rook. En dan de kapelaan, de dirigent, de organist en de doodgraver natuurlijk. Altijd bovenop een kist. Als ik weer huilend thuis kwam, sloeg mijn pa me in elkaar en hij bulderde, naar bed jij en kom op met die sigaar. Hij trapte me de trap op en ook doof van het rumoer lag ik met mijn 20 broertjes op de planken van de vloer. Maar als ik de slaap kon vatten, droomde ik tot 's morgens vroeg. Later dacht ik, later, later, later heb ik stof genoeg. Een nare jeugd is een absolute goudmijn. Je moet psychisch zijn gemangeld en lichamelijk verscheurd. Het moet verrot en aan alle kanten fout zijn. Maar u raadt het al, zo is het niet gebeurd. Ik heb het heerlijk gehad en dat was boffen met 2 superlieve ouders en 2 broers. Maar eerlijk waar, ik had het goed. Het was mooi, onovertroffen. Maar het is wel ellendig voor mijn repertoire. Dit was voor mijn doen echt heel lang. Dus nu in hoog tempo even wat kortere versen. Te beginnen met 2 regels die ik vertaalde uit het werk van Wilhelm Busch. Wijsheid. Het leven stelt ons nooit teleur. Wie zorgen heeft, heeft ook liqueur. Stomme verbazing. Ik moest de stad in met een briefje waar ik geen bliksem van begreep. Wat ik moest halen voor mijn liefje. 2 blinde vinken en 1 dove zeep. Nieuw. Ik kreeg een nieuwe heup in Bonn. Dat is me goed bevallen. Nu moet ik nog naar Wimbledon. Dat is voor nieuwe ballen. Vrolijk uiteinde. Nou, het was bij nicht Yvonne leuk op de begrafenis. Ik heb nog een fles gewonnen bij de nabestaande quiz. De hondenuitlaatservice. Jawel, de hondenuitlaatservice heeft in mijn hart een warme plek. Zo'n hond wordt stevig vastgebonden en krijgt een uitlaat in zijn bek. Na hooguit 2 of 3 minuten verschiet zo'n hond totaal van kleur. Dat is de hondenuitlaatservice. En ik ben een donateur. Laurel en Hardy. Het valt lang niet altijd mee om zo'n duo-act te runnen. Op haast iedere tournee was de dikke aan de dunne. Op de foto's die geprojecteerd werden vanavond zag ik ineens
Kees Stip voorbij komen. Kees Stip was een hele goede Lightfarce-dichter. En ik heb een bloemlezing uit zijn werk gemaakt die binnenkort, of althans tegen Sinterklaas, zal verschijnen. Hij schreef 6 regelige dierdichten. En terwijl ik bezig was met die bloemlezing, dacht ik, ik moest zelf ook eens zo'n 6 regelig diergedicht maken. En dat werd Op een muis voor Kees Stip. Een muizenman uit Chippendale was als erkend transseksueel, intens bewerkt met siliconen en vrouwelijke muishormonen. Als alles lukt, zo sprak dit type, dan zal ik straks wel anders piepen. En nog 1 korte, die heet Herfst. Uren, dagen, maanden, jaren vliegen als een schaduw heen. Zij die eens gelukkig waren, wonen nu in Amstelveen. Dan... hebben we nog 1 vers te gaan, dat is weer wat langer. En het is deze nacht duurt heel lang, maar het is een opwekking aan u allen om vooral na afloop toch vooral recht naar huis te gaan. Het heet dan ook recht naar huis. Ze zeggen dat ik recht naar huis moet gaan. Ze zeggen, je moet recht naar huis. Ze zeggen, je moet echt naar huis. Dat wil ik wel proberen, maar dat lijkt me niks gedaan. Want als ik recht naar huis toe ga, dan kom ik langs de Zwaan. En de Zwaan, daar leg ik altijd even aan. Goedenavond. Nou, daar ben ik dan. Gezellig, toch? Hoe is het hier? Doe mij eens gauw een lekker glaasje bier. Maar ze zijn gewoon jaloers op je plezier. Ze zeggen dat ik recht naar huis moet gaan. Ze zeggen, je moet recht naar huis. Ze zeggen, je moet echt naar huis. Dat wil ik wel proberen, maar dat lijkt me geen succes. Want als ik recht naar huis toe ga, dan kom ik langs de fles. En de fles is open tot 1:00 of 6:00. Goedenavond. Nou, daar ben ik dan. Hoe is het hier? Gezellig, toch? Doe mij eens gauw een lekker vaasje bier. Maar ja, ze treuren hier weer weg na een kwartier. Ze zeggen dat ik recht naar huis moet gaan. Ze zeggen, je moet recht naar huis. Ze zeggen, je moet echt naar huis. Dat wil ik wel. Dan raak ik van de regen in de druppel. Als ik recht naar huis toe ga, dan kom ik langs de pub. Nou, daar hebben ze wel meer dan 7-Up. Goedenavond. Nou... daar ben ik dan. Gezellig, toch? Hoe is het hier? Doe mij eens gauw een lekker vaasje bier. Maar ja, ze zetten zo de deur weer op een kier. Ze zeggen dat ik recht naar huis moet gaan. Ze zeggen, je moet recht naar huis. Ze zeggen, je moet echt naar huis. Maar als ik recht naar huis toe ga, dan kom ik langs de Kroon. Nou ja, misschien weten ze daar wel waar ik woon. Dank u wel.